We staan hier vannacht op een prachtige locatie, de Vrienden van Jacob, naast Alders. Waardoor laat jij je als chef inspireren? Laat me een beetje inspireren eigenlijk door het seizoen. Dat is het allereerste. Nou, vandaag, toevallig schijnt eindelijk een keertje de zon. Dus dat geeft natuurlijk ook al meteen weer een beetje meer zomers gevoel qua eten. En ook de omgeving. Ik bedoel, we zijn toch wel een beetje, zoals je ziet, een klassiek pand. Dus je kan er niet het allerflitsendste gaan koken. Dus je moet wel een beetje klassieke basis, omdat het ook weer bij het pand hoort. We proberen daar wel leuke uitstapjes te doen naar moderne kooktechnieken. Ja, nog steeds toch wel het Baskisch gedeelte van Spanje wat het meest inspireert qua kooktechnieken en producten. Oké, okay, je beschrijft je stijl als licht en losjes. Kun je dit misschien een beetje toelichten? We doen niet met zware sausen. Geen zware beurre blanc sausen, geen zware jus. We doen veel met olijfolie in sausen, veel met zuurtjes van azijnen. Geen grote stukken vlees. We proberen echt wel veel groenten te verwerken en veel streekproducten. En gewoon dat je niet s'avonds in je bed ligt als je gedineerd hebt, dat je niet kan slapen van zo vol is het in je buik. Je zei net iets over streekproducten. Werken jullie daar hier ook mee bij de Vrienden van Jacob? Nou, we proberen wel zo duurzaam mogelijk producten te kopen. Dus dat we hoeven niet vlees uit Zuid-Amerika of groentes uit Kenia of Egypte. We proberen echt wel een beetje lokaal. Maar daar proberen we rekening mee te houden. En daar ook mee met spillage van food. De jonge koks die hier werken, dat als die weggaan met het idee van oké, we moeten toch wel zorgen dat we niet te veel eten te verspillen, dat ze daar gewoon ook bewust mee zijn. Ik bedoel, de buitenste bladen van kropsla zijn ook goed. Alleen misschien niet mooi genoeg voor het bord, maar je kan er wel wat anders van maken. En heb je dan nog tips voor jonge chefs die ook sterrenchef willen worden? Ja, je moet jezelf blijven. Dat is denk ik het allerbelangrijkste. Dat je gewoon jezelf blijft en niet moeilijker gaat koken dan dat je zelf niet kan. Natuurlijk pik je wel eens iets op van anderen. Alleen probeer dan wel je eigen touch eraan te geven. Ik bedoel, als je ergens gaat eten wat helemaal geweldig is, of het nou 0, 1 tot 3 sterren is, daar kun je altijd weer wat van leren.